Welcome, OPHIUCHUS. This is de maand van Maart. In deze maand heb je mee te maken, de energie van Maart is de energie van de dove. Dus wees voorzichtig. Nou, OPHIUCHUS, ik moet advies geven aan iedereen. Lezen is niet slecht, het is gewoon de dingen dat komen op en de mensen dat je hebt mee te maken. En wat zit in zijn huis, oké? Het is een goed maand voor jullie OPHIUCHUS vanwege doordat jullie OPHIUCHUS wordt victorious overkomt en helpt heleboel mensen een situatie op te lossen. Vanwege dat sommige van jullie OPHIUCHUS recognize dat mensen was taken to work en je helpt mensen uit de situatie te komen. Wat is goed? Heleboel liefde. Is in je huis. Een heleboel van jullie gaat besluiten samen te gaan wonen. Een nieuw huis te kopen. En dat is best wel goed. Geluk is nou in je huis. En dat is positief. Nou, we gaan de eerste week kijken. En de eerste week heeft mee te maken met de 9 van Bokkel. En dit is goed. Omdat jullie OPHIUCHUS voelt goed in jezelf. Je bent blij. Je overkomt een situatie dat was gecreëerd bij een ram. Je overkomt deze persoon en je gaat je geluk en je rijkdom terugkrijgen vanwege door mensen recognize dat er ram zit te liggen en bedrieger en hebben jou opgelegd heleboel geld, ram en nou recognize, het komt nou even boven water. Dus een ram, een boodschatter en de leeuw creëert een illusie. En zit van jou om te profiteren. En het komt nou uit. En daar krijg je je geluk terug. Oké, dus dit is best wel positief. Dan met vrienden en kennis. Mensen recognize dat een oude koppel had heleboel geheim. En dit is een oude stier en een oude weeskelkoppel had heleboel geheim. Geheim over je ouders ziekte. Dat komt op dat mensen zit niet je ouders goed te beschermd. Dat gaat opkomen en jullie gaan daar stevig in je schoenen staan dat je ouders worden goed behandeld. En dat is zeer positief. Dat is goed karma. Mensen gaan nou recognize dat heleboel mensen hebben een jong stiermaker of steenbok heleboel opgelukt, heleboel geld. Mensen nou komen achter dat deze persoon was gewoon door een oude koppel opgelukt, deze jonge persoon heleboel geld. Dus mensen nou recognize dat deze persoon had heleboel geld verloren. Dus het kan je kind zijn. Of ik ken dat mensen gaan even recognize dat een jong steenbok person en zijn familie was opgelegd heleboel geld. En ik zie dat jullie gaat disbalanceren. Zoals een steenbok en een vis was opgelegd heleboel geld. En je gaat het in balance brengen. Verdriet is hier voor jullie OPHIUCHUS. Dat is getrouwd met een stiervrouw. Een stiervrouw. Legal issues tussen jullie OPHIUCHUS en een stiervrouw met een kind. Verdriet, communicatie tussen u en je vrouw en een kind. Want er is soms soort van problemen met je kind. Dus als je bent getrouwd met een stiervrouw, problematische situatie met u en je kind. En some sort of a communicatie met u en je kind en deze vrouw. Mensen nou recognize wat een maagman heeft gedaan. Mensen krijgen heleboel informatie over een zakelijke maagman. En hoe ver deze zakelijke maagman is gegaan. En wat deze zakelijke maagman heeft gedaan. Dat was niet door de boek. Mensen nou recognize wie deze man is. En wat deze man heeft gedaan. Sommige van jullie dat hebben een jong vismensen op de workvloer. Je gaat deze persoon ontslagen omdat je recognize dat deze jong visvrouw deed haar werk niet goed. En je gaat beslissen om deze persoon te ontslagen. Oké. Dan in de derde week heb je mee te maken met balance. Je vader is niet goed. Sommige van jullie als je vader is een waterman of
waterman, weeskal of tweeling. Deze person is ziek, maar die gaat niet overlijden. Geef het gewoon tijd. Deze person gaat beter voelen. So, some sort of a ziekte komt op voor je vader. Dat is een waterman, weeskal of tweeling. Now, je wordt succesvol overkom een weeskal man en vrouw. Nou, dit kan dokters of dit kan verpleegster en zo. Maar mensen gaan recognize dat deze weeskal man en vrouw hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En ze wordt gepakt voor wat ze heeft gedaan. Dus dit is goed. Je wordt zeer succesvol over jonge weeskal man en vrouw. Dat probeert iets te doen dat was niet door de bocht. Verdriet voor is oude scorpion vrouw. Een groep mensen recognize dat deze oude scorpion vrouw create chaos. Verdriet voor deze persoon, omdat de groepen mensen stap weg van deze scorpion vrouw. Omdat mensen recognize dat deze scorpion vrouw is niet goed bezig. Heleboel van jullie, dat is in een relatie. Je gaat samen wonen, huis samen gaan kopen. Je gaat even gaan trouwen binnenkort. Some sort of a new contractual overeenkomst voor een vriend of een vriendin gaat goed komen. Sommige van jullie, dat is in een lang relatie. Je wordt succesvol omdat je gaat besluiten om samen te gaan wonen met deze persoon of samen contract te gaan opzetten. Een groot touwmoment voor een Leo en een Scorpion. Mensen recognize dat een Scorpion vrouw die heeft een Leo kind gebruikt. Een Scorpion vrouw dat heeft een Leo kind gebruikt de data en informatie van een Scorpion om deze Leo te geven some sort of a new start. Touwmoment voor deze Leo. Problematic situatie van weekends doordat een waterman en een weeskal creëer some sort of a conflicts voor een steenbok. En wil heel veel geld opgelikt van een steenbok. Deze mensen worden gepakt omdat mensen recognize dat deze mensen uit de waarheid niet gesproken. Deze mensen worden opgepakt. Want het is zoiets zegt, een weeskalman en een weeskalvrouw hebben iets gedaan. En creëer een heleboel issues. En creëer some sort of problemen voor een steenbok person. En deze steenbok person overkomt de problemen van wekens dat jullie OPHIUCHUS recognize dat deze mensen zitten te liegen en bedriegen. En je bekijkt de documentatie en recognize dat deze person sprak niet de waarheid. Dus heleboel van jullie krijgen some sort of a news dat je ouders is niet goed. Misschien moet je naar huis. Het is zeer emotional. Mensen al recognize what a scorpion, some sort of an emotional situatie that is gebeurd bij a scorpion. Mensen al recognize what precies is gebeurd bij a scorpion. En ik zie dat jullie OPHIUCHUS gaat het even uitgebalanceren. Heleboel communicatie komt in, omdat sommige van jullie OPHIUCHUS dat hebben kinderen. Heleboel problematic situaties, zoals als jullie OPHIUCHUS proberen iets te balance out met een kind. Mensen gaan recognize dat een visperson creëert some sort of an illusion samen met een weeskalman. Een young visperson samen met een weeskalman probeert some sort of a contract op te stellen. En probeer te blokkeren een steenbok person om heleboel geld te krijgen. En je neemt het in de gaten. Je pakt het direct aan omdat je recognize dat deze weeskalman was niet goed bezig. Succes voor een heleboel van jullie dat was op zoek om een nieuw huis te kopen. Of some sort of a new contractual overeenkomst. Of succes thuis. Het is best wel goed. Succes met een nieuw contractual overeenkomst. Omdat mensen gaan nou recognize. Dat mensen proberen je op te lichten. Jij en je partner, jij en je family. A positive outcomes is here. Heleboel van jullie boodschappen mensen gaat, OPHIUCHUS mensen, gaat even zorgen dat de steenbokken krijgt heleboel geld terug. Omdat een stier samen met een weeskalman en vrouw probeert some sort of een oneerlijk spelletje tegen een steenbok. En wil een steenbok opgelikt heleboel geld. En je gaat stevig in je schoenen staan dat deze steenbok krijgt de geld terug. Dus hier zie je een positive outcomes met een situatie waar een waterman, weeskal of tweeling probeer some sort of a problematic situatie
voor een weegschaal. Dus moeilijkheid is hier, maar wat is zo goed is dat je geluk is terug en de financiële moeilijkheid dat sommigen van jullie hadden wordt opgelost en een resolutie komt. En dat is goed. Conflicts en communicatie, omdat mensen al recognizen wat een maag of iemand thuis heeft gedaan, maar een resolutie komt in. Ik zie emotionele situatie voor een maag. Als je bent in een relatie met een maag, mensen komen achter wat de maag heeft gedaan. Deze maag en zijn familie is nou geen heleboel problemen. De geheim is nou uit. Een weeskaalvrouw had een heleboel geheim. Een weeskaalvrouw en een groep mensen had een heleboel geheim gehouden. En nu je komt achter wat de weeskaalvrouw en een groep mensen heeft gedaan. En je balance uit deze situatie. Goed nieuws komt, je staat stevig in je schoenen. Zodra je ex-vrouw krijgt een heleboel geld terug, omdat mensen recognize dat mensen zit je ex-vrouw of je ex-partner op te lichten en je gaat stevig in je schoenen staan, dat deze vrouw krijgt haar geld terug, of deze persoon krijgt zijn geld terug, wat mensen hebben ze opgelegd. Dus het is een kort en krachtige maand. Is een maand waar jullie OPHIUCHUS gaat eten. De kern van de waarheid gaan even kijken. En daardoor word je victorious over een problematische situatie. En sommige van jullie dat hebben een steermaak of steenbok en een kind. Je gaat communiceren voor deze persoon. En je gaat even vragen voor hulp voor deze persoon en zijn kind. Then we see patient. En sommige van jullie, je ouders zijn ziek, maar het is goed, die gaat niet overlijden. Het duurt een tijdje, dus moet je geduld hebben. Geduld, oké? Then we have the energy van de 7 chakra. En dit is een situatie. Riep Archangel Uriel te beschermen u en je partner en je familie from a oneerlijk spelletje dat is creëerd of was creëerd. En je gaat even recognize dat er positive outcomes komen. Dus jullie hebben 33 and you have 28 je wordt victorious. Je hebt 32, dat is 5. Je hebt een tower moment, dat is 16. Je moet geduld hebben. En je hebt de nummer 41. Dat is 5 verandering kom. En this verandering is zeer positief, omdat het verandering het thuis. Dus positive alignment of energy. And this victory brings a new start. And this is zeer positief. And this 5, you have 2 keer 5, okay? En 5 is altijd over verandering. En dit is verandering met de gezondheid van je familie, verandering met u en je vrouw en je kinderen, verandering met een thuissituatie. Omdat mensen gaan nou recognize wat mensen zit om te doen. Dames en heren, ik wens u een fijne maand en ik zeg namaste tot volgende keer.